We zijn er weer. Bon dia, bon tardi, bon noche. Aruba, Bonaire, Curaçao, Saba, Sint Maarten, Nederland. Wherever you are. Welkom bij de WeConnect podcast. We zijn er weer met een nieuwe episode. Ik ben Sofar Milaert, 27 jaar oud, pedagoog en ook productieassistent bij Stichting WeConnect, waar ik de workshops organiseer hier in Nederland voor de Caribische studenten en young professionals. Maar vandaag ben ik ook jullie host. Ik ben niet alleen. Ik zit hier met twee hele enthousiaste gasten. Ik ben hier met Sibella Mindis. Sibella is echt net aangekomen in Nederland. Eerstejaarsstudent geneeskunde in Amsterdam. Ze komt van Curaçao. En ik zit ook met John Patrick Britten, JP. Hij komt van Aruba. Hij is al 3 jaar in Nederland. Studeert ook in Amsterdam International Business. En ja, ik heb eigenlijk de neiging om te zeggen van, we zitten hier met 3 generaties, maar zo oud ben ik niet. Maar het voelt wel zo, omdat we alle 3 op 3 verschillende momenten in ons leven die beslissing hebben genomen om naar Nederland te verhuizen. Ik in 2016 en inmiddels al afgestudeerd. Dus vandaag gaan we het hierover hebben. Hoe voelt het? Wat is het? Wat heeft het ons geleerd? Wat leert het ons tot nu toe? Sibella, JP, welkom bij de WeConnect podcast. Hoe gaat het met jullie? JP, hoe gaat het met jou? Nou, het gaat best wel goed. Het weer is een beetje te heet voor mij, maar misschien voor andere mensen is dit lekker. En ja, het is voor mij vandaag gewoon een werkdag. Ik heb misschien wat 2 uren wel wat eerder weggegaan. Ja, oké. Nice. En Sibella, hoe gaat het met jou? Ja, het gaat goed. Gewoon een beetje wennen. Nu moet ik alles zelf doen. Ja, school is net begonnen. Is al een beetje druk. Maar voor de rest gaat het gewoon chill. Ja, want ben je in augustus aangekomen hier in Nederland? Ik was ons in 19 juli was ik hier. En dan gewoon moving in, begin te verhuizen. Je hebt dus gekozen voor geneeskunde. Hoe was dat voor jou om die studiekeuze te maken? Ja, ik vond het best stressvol, want je weet het niet. Hier zijn er heel veel open dagen, maar of course kan je niet gaan, want het zijn gewoon Nederland. En ja, het moest gewoon mensen vragen, hoe was de studie en al die dingen. En zo kwam ik eruit dat ik geneeskunde wou doen. Ja, want je zegt je voorbereiding was een beetje mensen vragen. Ja. Mensen hier op Curaçao of in Nederland? Mensen die dus van Curaçao kwamen en hier studeren en dan specifiek geneeskunde. En was dat genoeg informatie voor jou om die studiekeuze te kunnen maken? Ik vond van wel. Sowieso kwam op studiereis, dat heeft veel geholpen. Kan je in het kort, heel kort vertellen, ja, wat houdt een studiereis in voor degenen die ons luisteren of meekijken? Studiereis, sowieso gezelligheid met de klas. Kom je naar Nederland en dan ga je langs verschillende universiteiten. Je kan ook specifiek de docent vragen om naar een andere te gaan. Maar gewoon langs de normale universiteiten. En dan is het gewoon even kiezen welke opleiding je mee wilt gaan kijken. En dan, ja. Oké, en heb je ook iets kunnen uithalen van die studiereis? Ja, daar heb ik eigenlijk de meeste informatie van gekregen. En daar leer je ook mensen kennen die je altijd daarna dat je daarna weer kan gaan vragen van, ja, hoe is het nu? Is het echt heel anders? Dus ik moet jou dan meteen vragen, hoe kom jij dan op international business? Heb je ook een studiereis kunnen doen? Oh, wat een lange verhaal van 3 jaren geleden. Nou, in mijn geval was er geen studiereis naar Nederland. Dat was helaas geen optie in die tijd. Dus kwam ik gewoon hier met bijna geen enkel idee van wat international business was en wat erin zit. Dus laat mij eventjes teruggaan naar toen ik 17 jaar oud was, in haven 5 zat en honderden, misschien duizenden studies te kijken. Oké, wat kan ik doen? Want ik had een combinatie van CKV, Spaans, wiskunde, scheikunde en wat andere dingen. Maar ik wilde geen natuurkunde. Ik noem het nog steeds na zoveel jaren mijn curse. Wil ik nooit meer van horen. Same. Natuurkunde was nooit leuk voor mij. Maar ja, dus was ik helemaal zoveel studies aan het zoeken. En ja, zag ik international business. Ging ik maar klikken, dacht ik, oké, wat zie ik hier? Ik zag international exchange. Ik dacht, oké, let's go. Ja. En dat was het eigenlijk. Dat is history. Want je zegt, in die tijd was het niet mogelijk
om een studiereis te doen? Was het door een bepaalde reden of wordt het nooit gedaan vanuit Aruba? Van wat ik weet, heeft Aruba het nog steeds nooit gedaan. Oké. Ja, het is geen optie eigenlijk. Ja, dus niemand van Aruba, geen enkele studenten die komen voor een studiereis naar Nederland om dan de universiteit en hogescholen uit te sniffelen of zo. Nou, niet met school. Je kan gewoon op jezelf met je ouders gaan, maar school... Ja, collega Urbaan deed niks voor mij. Oké. Had je dat gemist in die proces? Ja, ik zou het wel heel fijn gevonden als we dat konden doen in die tijd, want ja, ik ben wel gewoon naar Nederland om mezelf een paar keer gekomen, maar nooit op een open dag. Ik ben gewoon rond een paar HVA-gebouwen zelf gaan wandelen. Maar ja, het is nog steeds niet hetzelfde, want bij een open dag, zoals ze zei, kan je naar een docent gaan, vragen stellen, het sfeer zien. Ja, precies. Dus die stukje heb je toch gemist. Maar je bent toch hier gekomen. Was het naar verwachtingen? Nou, het gebouw, dus ik studeer in Bijlmer. Ik ben niet te blij met mijn gebouw, maar ja, dat misschien een ander verhaal. Maar qua onderwijs, ik vind het best wel een fijne opleiding. Dan moet ik even vragen aan Sibella. Jij hebt dus wel een studiereis kunnen maken. Je hebt veel informatie kunnen krijgen om je studiekeuze te maken. Maar in het proces, bijvoorbeeld de toelatingseisen, et cetera, heb je daar iets gemist? Het Nederlands niveau is sowieso een beetje anders. Ik zou zeggen wel best anders. En dat merk je ook aan de punten die ik heb gehaald tijdens de toelatingstoets. Want voor Nederlands is het gewoon veel minder en dan rekenen weer goed. En Je taal bedoel je? ja, Ja. En hoe heb je je kunnen voorbereiden op de toelatingstoets? ja, er zijn verschillende organisaties die je daarmee kunnen helpen. Ik heb bij Athena gedaan, maar ik zou dat niet te weten zijn gekomen als iemand me niet zou hebben gezegd van kies Athena. Dus iemand hier die naar de VU ging, had me gezegd Athena doen. Nou, dus jullie hebben je studiekeuze kunnen maken en dan begin je met eigenlijk die transitie van verhuizen naar Nederland. Oh, een diepe zucht. Vertel, wat is die diepe zucht? Nou, eigenlijk heb ik dit misschien wat moeilijker voor mezelf gemaakt, want op Aruba hebben we Aruba Huis. Dit is een organisatie die direct gelinkt is aan je Aruba-lening. Je hebt het over Aruba Huis en ik link het meteen aan SSC. Want van Curaçao, ik denk dat het gelijk equivalent, staat. denk ik. Ja, precies. Maar als je samen met Aruba Huis gaat, krijg je dan ook een extra lening erbij? Dat je bij hun moet afbetalen, zoals bij SSC? Nou, eigenlijk als je je Aruba-lening aanvraagt, dan ben je direct gebonden met hen. Als je bijvoorbeeld geen Aruba-lening aanvraagt, kan je nog steeds wel met hun activiteiten meedoen. Maar moet je wel bijvoorbeeld naar het departement de Enseignance gaan bellen. Je moet ze bellen, hi, ik ga naar deze stad volgend jaar. Ik wil meedoen met Aruba Huis, et cetera, et cetera. Zijn er ook studenten die kiezen om helemaal niks met de Aruba Huis of Aruba Lening te doen Ja. en zelf gewoon alles regelen? Ja, natuurlijk. Oké. Ik had een vriend die dat deed. Hij kwam gewoon hier met 2 nichten of zo. Hij heeft zijn eigen kamer gevonden op roem.nl en eigen inschrijving gedaan, et cetera. Nooit Aruba Lening of Aruba Huis Hulp gevraagd. Dus het kan. Het kan. Ja. Het is 100 keer moeilijker, maar het kan. Ja. Want ik kijk Sibella aan. Wat heb jij gedaan? Ben je met SSC gekomen of ben je ook een free mover? Nee, ik ben gewoon alleen gekomen. Wel, mama. Ja. Mama deed heel veel. En ja, maar ik ken op Curaçao veel mensen die deels gebruik maken van zo'n organisatie. Niet per se SSC, er is ook Virtual Youth. Ja, er zijn verschillende. Dat veel van mijn friends deden was bij Virtual Youth, maar dan gewoon deels. Dus dan bijvoorbeeld alleen hulp met duo en zo en dan klaar. Maar onze begeleider op school, juffrouw Cardoze, zij helpt je met heel veel. Dus echt, zij helpt je met aanvragen van duo. Zij heeft heel veel voor ons allemaal gedaan. Dat is wel fijn, ja. Ook studiereis, zij doet dat bijna helemaal. Zij maakt die afspraken. Ja. Dus, ja. Maar je bent dus wel alleen op jezelf gekomen. Vond je het moeilijk of was het wel een goede proces? Like I tell you, maar echt, mama heeft heel veel. Dus ze heeft een hele map gemaakt. Precies alles erin wat we allemaal moesten doen. Wauw. Dus ja. Dus mama is prepared. Ja, mama is prepared. En voor mijn zus en ik, allebei, ja. Dus 2 mappen en dan gewoon...
Ja, want ben je met je zus gekomen? Ja. Oh, dat is ook wel gezellig, toch? Ja, we hebben samen een appartement. Oh, dat is ook wel fijn. Ja, zeker. Dus jullie hebben allemaal verschillende journeys. En dan kom ik terug bij die huisvestingverhaal. Ja. Ja. Ja, want als je je Aruba-lening vraagt, dan word je gewoon gebonden aan deze organisatie. En zij helpen je gewoon met huizing vinden, afspraken maken bij de gemeente om in te schrijven, et cetera. Nou, ze hebben mij een appartement, geofferd. Maar ik dacht, nee, ik heb wat meer geld, ik kan iets beter vinden. En dat was niet het geval. Oké. Want ja, toen ik gewoon op de vrije sector, gewoon appartementen aan het zoeken was, zag ik geen goede dingen, kan je zeggen, bij mijn budget. Want ik had een budget van misschien zo'n €1000 per maand of zo. Ja. En zelfs dat kon je bijna niks goed vinden. Ik ben naar zoveel gewoon showings en zo gegaan. 1000 per maand aan kamer. Ja. In je eerste jaar. Ja. Wauw. En dat was nog steeds niet genoeg. Ik betaalde €500 in mijn eerste jaar, letterlijk gewoon mijn hele studententijd, voor mijn kamer. En dat was al te duur. 500. En jij zegt me 1000. Oké, keep going. Ja, ik had wat extra vermogen, wat extra. Oké. Maar ja, na meer dan een maand? Ja, ongeveer een maand zoeken, had ik niks. Dus toen kwamen de mensen van de Aruba-lening en de andere studenten gewoon hier naar Nederland. En ze hadden al hun kamers klaar en alles. En dacht ik de hele tijd, ja, dit was geen goede idee. Ja. Ja, want toen de tijd dacht ik, weet je, een studentenkamer is klein, het is niet goed, et cetera, et cetera. Ik wil wat grotere kamer, wat betere kamer. Hoeveel vierkante meter was die kamer? Als je het nog weet. 19 vierkante meter? 19 is wel oké. Maar keep going. Ja. Maar ja, toen ik zag, oké, school begint in een maand. Laat ik gewoon eventjes op roem.nl gaan, iets zoeken, et cetera. Origineel moest ik naar Nederland komen in 2020. Coronajaar, coronaperiode. Maar dat is niet gebeurd. Ik bleef in Aruba voor een extra jaar en dus ben ik hier gekomen in 2021. Ja, dus die 1 extra jaar, kan je zeggen, was een blessing in disguise. En dus toen ik op roem.nl zat, had ik de status van een eerstejaars student en had ik die 1 jaar extra inschrijfperiode al. Dus ik was al 5e, 4e, 3e op de lijst voor sommige appartementen. En dus, thank God, heb ik iets gekregen. Maar ik moet vragen, hoezo? Is het omdat je daarvoor al had ingeschreven? Of? Ja, want 2019, toen ik origineel naar Nederland moest komen, had ik een account gemaakt, ervoor betaald en een paar reacties geplaatst. Maar ja, het was al juni en zo en corona was nog steeds heel erg. Dus heb ik en mijn familie gewoon samen een decision gemaakt om niet naar Nederland te gaan. Die jaar bleef ik op Aruba voor een jaartje en ja, mijn Room.nl-account bleef gewoon daar. Oké, en kan je gewoon vanuit de eilanden gewoon op de lijst op roem.nl? Ja, natuurlijk. Ik zeg het altijd zo vroeg mogelijk. Maak die account, want je weet maar nooit. Die extra maandje inschrijfperiode kan je wat hoger op de lijst laten De staan. extra jaren. Je moet al 16 zijn om in Ja. te schrijven. Ja. Oké, dus als je 16 bent, kan je al inschrijven. En je hebt een creditcard nodig voor een betaling van €25, zoiets. Mama. Is dit iets nieuws? Want ik weet toen ik aan het zoeken, wist ik dit helemaal niet. Dat ik überhaupt vanuit Curaçao op Roem al iets kon inschrijven of zo. En dit heeft mijn decanaat aan mij gezegd. Ik herinner haar naam niet meer, juffrouw. Ik herinner niet je... We kunnen helaas geen shout-out geven. Nee, ze gaf Engels in college Arubano en dat is het enige wat ik herinner. Oké. Ze was een Engels leraar, dat is het. Maar ja, zij gaf me die informatie toen der tijd en ja, dus heb ik mijn account aangemaakt. En nu woon ik in de Bijlmer. Nog steeds in die appartement. Maar dus 1 maand voordat je begon te studeren, toen kreeg je je kamer. Ja, Was je toen al in Nederland? ja. Waar was je? Bij mijn nicht, Oké. op haar bank. Oké. Was dat niet zo stressvol?
Nou, ik zat al bij haar al een maand al, dus het was een heel stressvolle maand van e-mails sturen, reacties plaatsen, eten, slapen. 's Morgens, oké, heb ik e-mails? Nog meer e-mails sturen, reacties plaatsen. Ja. En zo was die loop. Dus je had echt geluk. Ja. Maar dan moet ik wel vragen, hoe stond het dan met je BSN? Want je moet je wel inschrijven op een adres, toen Ja. der tijd. Ja, toen der tijd. Om, zeg maar, bankrekening te openen, alles, et cetera. En je had nog geen adres. Nee, ik had geluk, want diezelfde nicht heeft mij... hoe heet die document alweer? Ja, nee, ik herinner niet. Maar ik mocht op haar adres gaan inschrijven. Dus heb ik dat gedaan en kreeg ik wel mijn BSN zo'n... mid juli zoiets, een weekje of zo nadat ik in Nederland was. En dus die fase kon ik gewoon, ja, BSN, DigiD, bankrekening, telefoonnummer, et cetera. Oh, Dat was makkelijk. Maar Sibella hier, die heeft het anders. Want ja, we weten nu dat iedereen dus een BSN krijgt op de eilanden. Hoe was dat voor jou? Ja, het was dus het eerste jaar sowieso, dus je weet niet zoveel erover. En dan, ja, gewoon duo aangevraagd. En dan, wanneer je duo aanvraagt, dan BSN. En het kwam in de post, dus... Oké, ja. En moest je op een bepaald moment specifiek aanvragen? Of, Volgens mij is er een deadline dat onze gewoon decanaat ons zei van probeer het echt voor die datum af te hebben. Maar volgens mij was er niet echt een specifieke periode dat je dat moest doen. Je kon doen wanneer je wou. En dan was je op Curaçao en toen had je de BSN. Kon je al iets met die BSN op Curaçao? Volgens mij, omdat ik onder 18 ben, had ik sowieso alles via mijn moeder moeten doen. Dus ook bankrekening en zo. Dus voor mij was er niet echt iets op Curaçao dat ik nou... Oh, DigiD, dat kan ik wel doen. DigiD kan ik alvast regelen op Curaçao. En voor de rest niks. Maar zodra je dan in Nederland komt, dan gaat alles al sneller. Dus dan kan je meteen beginnen, hoef je niet te wachten op BSN. We hebben niet gehoord hoe jij je kamer hebt gekregen. Oh, ik heb... Mama. Mama. Ik heb via makelaar hebben wij onze appartementje gekregen. Oké, dus dan heb je niet echt een studentenkamer of studio. Nee, sowieso ging ik op room. Heb ik echt zeven alle dingen, kamernet, room. Ik weet niet meer. Ook, ik weet niet, een van die studentenwoningen. Ja, zoiets. Maar uiteindelijk gewoon via makelaar gedaan. Oké. Maar dan heb je dan gewoon een particuliere woning, toch? Ja. Brengt het ook andere dingen met zich mee om een particuliere woning te hebben in plaats van een studentenkamer? Ja, je moet zelf dus kiezen bijvoorbeeld wie je, wat is het woord? Like Aqualectra. Like, dat moet je zelf hier kiezen en er zijn heel veel opties en ik wist er niks erover. Curaçao heb je alleen Aqualectra. Dus bijvoorbeeld de eerste dag hebben ik en mijn zus gedoucht met koud water. Want, Hadden jullie geen warm water? nee, want we hadden nog geen. Je moest eerst laten weten wie jouw waterleverancier was. Ja. En dat hebben we niet gedaan. Dat hadden geen warm water. Oh jeetje. Maar alleen een douche, like, vooral dat. En dan moesten we dat regelen. Dus als je bijvoorbeeld dan een studentenwoning of zo hebt, dan gaat het vanzelf. Maar particulier moet je die dingen zelf regelen. Ja. Dus ja, dat vooral. En geen huurtoeslag. Nee, klopt. Inderdaad, ja. En de belastingen? Nee, maar van wat? Dus Eventjes wachten, eventjes wachten. Maar wat specifiek? Dus like Ja, wat heb je allemaal? afval en zo? Ja, Ja. afval, Oh, maar wij- waterschapsbelasting. Wij gaan Waterschapsbelasting. kwijtschelding vragen voor al die dingen. Maar wist je aan het begin al dat deze belastingen er waren als je een particuliere woning hebt? Nee, helemaal niet. Gewoon één dag komt het in de post en dan was ik like, oh, dat is €200, oké. Ja. Maar toevallig was een van mijn friends daar toen ik post kreeg. En zij zei, nee, maar je kan kwijtschelding vragen daarvoor voor als student. Dat heeft mijn zus voor me geregeld. Dus zei, oh, perfect, dan ga ik ook kwijtschelding vragen. Dus als je vriendin er niet was, dan had je dat ook niet geweten. Ja, ik was klaar om te betalen. Ik was like, ach, problem, haal maar weg. Maar dit zijn ook praktische dingen die, ja, wanneer je hier bent, dan denk je, oh, dit hoort erbij. Ja. Hebben jullie beiden dan praktische informatie gemist in je proces van naar de eilanden, naar Nederland? Had je meer praktische informatie willen krijgen? Ja, sowieso, dat wist ik niet. Dus Ja, dat zou handig zijn. Over belasting, over inkomstenbelasting, aangifte doen, over al die dingen. Ik wist niks. Ja, over OV. Had je nog iets
informatie over bepaalde dingen willen krijgen? Nee, want bijvoorbeeld over zorgverzekering zou ik informatie willen krijgen. Maar tijdens mijn intro-week hier hadden ze toevallig iets daarover gezegd. Oké, ja. En dan kwam dat ook gewoon goed. Wat ik nu hoor is rol van familie, connecties, vrienden, oudere neefjes, nichten die al eerder zeg maar hier in Nederland zijn, dat het belangrijkste is in dit proces. Want je krijgt niet de informatie, dus dan kom je hier en dan hoop je dat je een nicht hebt op iemand die jou die informatie kan geven. Ja, zeker. Maar ik ben benieuwd. Na dit proces zijn jullie hier in Nederland gekomen. Hoe was het? Hadden jullie een cultuurshock? En dan vraag ik het even eerst aan JP. Nee, niks. Komt het door de Bijlmer? Nou, we hebben wel wat Caribische elementen. Ik denk ook het meest Caribisch in Nederland, een beetje. Nou ja, Rotterdam heb je ook. Ja. Nee, maar ja, ik heb echt naast mijn campus had ik toen de tijd The World of Food. Echt, had ik events gewoon daar. Oh, ja. Ja, maar nee, het was the time of my life. Mocht ik alles doen wat ik wilde doen. Geen curfew, buiten blijven tot 1 uur 's morgens. Ook niet zeg maar met studenten, medestudenten in je eerste jaar? Nee, eigenlijk niet, want ik had wel een hele leuke klas. We hadden veel internationale mensen, mensen van Zuid-Afrika, Nederland. We hadden iemand van Japan, Rusland. En Sibella, hoe gaat het voor jou de eerste maand hier? Ja, ik vond daar was een kleine culture shock. Vooral omdat bijvoorbeeld mijn groepje vooral heel Nederlands was. En dan is gewoon manier van praten sowieso heel anders. Mijn accent is apparently heel heftig. Ja, dat wilde ik vragen. Zeggen ze dat je een accent hebt? Iedereen vraagt me gewoon de hele tijd over mijn accent. Je bent niet van Nederland. Van waar ben je? Je hebt accent. Oh, zag je niet aan mijn haar? En ik blijf woordjes, bijvoorbeeld mané. Dat gaat volgens mij nooit... Oh ja, dat was vanzelf. Het woordje mané gaat volgens mij gewoon niet weg. Ja. En ook dankje en zo blijf ik gewoon zeggen. Die nada, dat is een woordje die ik nog... Tegen Nederlandse mensen? Ja, er Oké. zijn een paar woordjes nog die ik Ja. uit mijn systeem moet krijgen. Maar hoezo? Maar wacht even, nee. Maar je accent, vind je het... Wat vind je ervan als mensen dan zeggen dat je een accent hebt? Ja, I mean, het start een conversation meestal. Zelfs met al hun hele domme vragen over Curaçao start het al een conversation. Maar laatst, iemand begreep me gewoon niet. Omdat door mijn accent, ik voelde me hoppie gewoon offended. Dat, hoezo begrijp je me niet? Mijn accent is ook niet zo sterk, ja? Maar ja, iedereen zegt me altijd dat ik een accent heb. Zelfs op Curaçao zeiden ze, mijn Nederlands is heftige accent. Dus ja. Ja. Maar het gebeurt wel. En je eerste jaar, maar daarna zul je wel zien dat het minder wordt. Hopelijk van wel. Ze noemen me vooral Belgisch, hè? Want ik heb een zachte dat hoor ik G. ook. Ik heb een zachte G. Ik begrijp het niet. Maar elke stad hier in Nederland heeft een andere manier van praten. Ik heb in Leiden gewoond, daar heb je ook een Leidse accent als je Leids praat. Dus het is telkens anders hier. Ja. Maar ik versta ze ook niet altijd, hoor. Aan de telefoon, dan gaat het dat helemaal gebeurt. fout. Aan de telefoon, ik begreep niks wat ze zei. Bijvoorbeeld mijn moeder zit naast me op speaker. Dus ze vragen iets, ik ben like... Wat? Geen nou moeder, mama zegt Bella, zeg ja. Ja. Zeggen ze weer iets? Geen idee wat zij dan zeggen. En ook fietsen? Nee, ik fiets niet meer. Nee? Ik heb dat gedaan tot mijn intro week. En daarna, als ik naar Leidseplein moet, dan fiets ik. Maar anders, je ziet me niet meer op een fiets. Nee, ik woon hier 3 jaar. Ik fiets nog steeds niet. Waarom fiets jij niet, Chippy? Ik heb het niet nodig. Oké, heb je ooit wel gefietst in Nederland? Ja, een paar keren. Laatste keer was 2 maanden geleden. En ik ben gevallen. Oké. Ik ben mijn balans verloren en gewoon klonk op vloer. En daarna niet meer. Oh, oké. Dus I get it. Ik heb ook zo'n verhaal, hoor. ik kan fietsen, maar gewoon mijn balans is niet goed. Ja. Maar hoezo? Maar ja, weet je wat het is?
Wij fietsen nooit op Curaçao of Aruba ook Nee. niet, toch? Nee. We hebben niet eens fietspaden. Nee, we Wat- hebben niet eens voetpaden. Ja, klopt. Wat ik zei is, ik fietste altijd op Curaçao, weet je, naast Dierentuin. Verkeerspark. Verkeerspark. Volgens Ja. mij is dat dicht nu, hè? Nee, open. Oh, is het open? Oké, nice. Maar de biggest thing is de handrem versus de achteruitrem met Ja. je voet. I was like, wow, what is dit? Confusion, totally. Dus in mijn introweek was ik op een fiets. Ik had net mijn fiets gekocht. Ik heb mijn fiets gekocht in de introweek. Want mensen, ik heb in Leiden gestudeerd. In Leiden is fietsen een must. Ja. Je kan niet fietsen in Leiden. Want het is gewoon alle faculteiten verdeeld, dus je moet fietsen. Dus ik had gewoon meteen een fiets gekocht. En in introweek zat ik op die fiets met mijn groep van mijn introductieweek zo. En iedereen, de stad is vol, want het is introductieweek. Oh, En dan nee. fiets ik zo over zo'n brug en er was zo'n café. En het café had een open raam waar mensen daar, zeg maar, gewoon daar zaten. En ik wilde gaan en toen kon ik niet meer remmen. Dus toen ging ik in die raam en ik viel op die tafel met die mensen. Yeah, safe to say, I never went inside there. Worst thing ever. Maar toen heb ik wel leren fietsen. Ja. En waarom fiets jij niet meer? Ja, gewoon nummer 1, ik word moe. Dat is hoofdreden. Ja, na 20 minuten fietsen, dus ik kan niet meer. Ik ben echt gewoon klaar. En I've had my fair share of... Ik ging bijna dood. Wat? Momenten. Weet je, like die flashing light dat zegt tram. Ja? Ik zag het niet. Dus ik ging gewoon door. En mijn broer zette ik wel een stop. Maar En er kwam een tram. ja, die tram zo. En dan, ik was net hier. En dan hadden dus een noodmeneer stop moeten maken, de tram. Die tram was voor jou gestopt? Ja. Oh, this is worse. Nee, ik weet dat niet. Voortram stoppen door een raam. Ik ben gewoon op het straat En de vrouw bleef me echt aankijken van... Like, ik wou niet doodgaan. Het kon gewoon niet stoppen. Ik kon gewoon niet stoppen. Oh jee. Dus- Maar kon je niet stoppen door de Ja, rem? die achteruit situatie. Ja, Ja. het is echt niet normaal. Je moet echt wennen. En, ja. Ja. Ik heb een handrem nodig. Als ik echt ga fietsen, heb ik een... Ja, Ja, nee, dus nee, dat- maar ik snap het. En ik fiets ook altijd fout, hè? Altijd gaat het Hoe fout. fiets je fout? Dus gewoon verkeerde rechts. Of soms denk ik links en dan zeg ik rechts en dan gaat het fout. Oké, jij moet een crash Ja, course want die in lijntjes- verkeersregels. Ja, want er zijn ook van Ja, die met die woorden, een lijntjes. crash course. Klopt. Nee, maar oké. Nee, fietsen snap ik wel. Ja, Ja. het is moeilijk. Ja. Maar je gaat het wel leren hoor. Je leert het wel. Dus, Dat is niet nodig na 3 jaar. En Amsterdam? Oh ja, ik weet niet. Je hebt veel trams en zo. Ja, dus dat gaat makkelijk. Bussen. Ja, komt goed. Precies. Nou, dat is wel mooi. Zijn er nog andere dingen die jullie denken van nou, dit was ook wel een groot verschil van de eilanden en Nederland? Ja, ik zag uitgaan. Heb je al een tikkie gekregen bij het uitgaan? Nee. Ik zag tegen ja, stuur tikkie. En dan hebben ze mijn nummer niet, dus dan hoe sturen ze dat? Ze sturen je de tikkie niet. Nee, als ze echt willen, kunnen ze in de groupchat gaan zoeken voor mijn naam. En dan... Meestal willen ze wel. Ja? Ze sturen tikkies voor minder dan €1. Nee, Ja. ik heb voor niks nog een tikkie. €6 drank wel. Geen tikkies nog. Zie ben ik gewoon zo lief en dan sturen ze geen tikkies. Nou, het is wel fijn om te horen dat je wel aan het soort van acclimatiseren bent. Ja. En ja, dus dat is wel fijn. Maar ik ben wel benieuwd wat jullie denken over het hele proces die we alle 3 hebben gemaakt. Want zouden jullie veranderingen willen zien in hoe het nu gaat? Want ik zelf denk van ja, ik ben 8 jaar geleden zeg maar verhuisd naar Nederland. En dan ben jij zeg maar een maand geleden en ik zie en ik hoor nog steeds dat het niet zeg maar flawless gaat. Ja, maar dat is echt, vind ik gewoon, als je met SSC of like virtual youth gaat, dan vind je wel dat alles best goed wordt geregeld. Dan zijn er niet echt van die shocks. Dus ja, als je met hun gaat, vind je dat wel goed geregeld. Dus dan in ieder geval vanuit Curaçao. Ja, oké. Wat denk jij, JP? Nou, van Aruba op jezelf gaan, dan is echt 10.000 dingen plannen. En met Aruba-lening, of met Aruba-huis wil ik zeggen, gaat het wel makkelijker. Bijvoorbeeld deze jaar hadden we echt gewoon een hele checklist sturen. Dit heb je nog, dit heb je nog, dit moet je doen, et cetera.
In mijn tijd, was er niet echt een checklist. We hadden wel die groepsapp, maar ja, zo'n checklist of zo, als je al misschien 6 maanden van tevoren weet, ik heb deze document nodig, dit nodig, dit moet ik printen, dit moet ik, weet ik wat. Ik vind dat het belangrijkste dan. En vinden jullie dat bijvoorbeeld met huisvesting, dat er bijvoorbeeld iets meer aandacht moet zijn voor Caribische studenten? Want volgens mij is het zo dat bij Aruba Huis is het kamer of studio die jij hebt afgewezen niet 1 jaar, toch? Het is wel... Nee, het is een langer. hele campuscontract voor de hele tijd dat je een student bent. En dat is wel fijn. Ja, deze jaar heeft alle Arubaanse studenten, in Amsterdam heeft iedereen een kamer gekregen. We hebben een agreement met Huisvesting de Kei, dat we een bepaalde hoeveelheid kamers krijgen per jaar voor onze studenten. Oké. Ja, maar dit heeft niet elke stad heeft dit van Aruba. Ja. Ja. Nou, voor het laatste gedeelte, we hebben een nieuw segment in onze podcast. En dat is dat we een stelling van de maand hebben. Dus ik wil jou, Sibelle, vragen om een stelling uit te kiezen. En dan gaan we die bespreken. Oké. In je eerste studiejaar moet je niet in december teruggaan naar je eiland. Wat heb jij in je eerste jaar gedaan? Ben je wel of niet gaan? Ik bleef in Nederland. Oké. Mijn familie is hier naartoe gekomen. Oké, interessant. Wat ben jij van plan? Mijn ticket is al geboekt. Interessant. Ik ga 21 december ga ik terug naar Curaçao. Ik heb een countdown op mijn telefoon. Dus ja. Oké, ik ben ook teruggegaan in mijn eerste jaar. December was mijn ticket ook geboekt. Het was wel €2000. Want december is high. Ja. Dus, maar ik moest wel gaan. Maar wat denken jullie over deze stelling? Ik vind je moet gewoon teruggaan. Familie, beach. Weer even kleur krijgen, want ik ben nu al heel wit. Ja. En ik ben hier like een maand, dus... Maar je bent net een paar maanden in Nederland. En dan ga je wanneer het koud begint te worden, ga je meteen terug. En dan kom je in januari terug, wanneer het koudste is. Want december is niet het koudste. Januari, februari, dan is het koud en dan kan het sneeuwen. Ik ga sowieso terug naar het eiland. Ik mis mijn eiland. En ik vind niet goed genoeg een reden dat je het dan meer gaat missen. Ja, ik mis het al. Zo ga ik het meer missen. Ja, en ik zou ook wel zeggen, gewoon, er zijn genoeg culturele dingen dat je hier in Amsterdam of in Nederland kan vinden. Dus ook, want je gaat 21 december, dus daarvoor al. Er is een Antilliaanse kerstmarkt, haal een ayaka of iets. En JP, hoe was jouw keuze gekomen dan? Want je was wel in Nederland gebleven, ouders waren hier gekomen. Ja. Het belangrijkste is je mentale gezondheid. Als het goed voor je gezondheid is, mag je wel daar naartoe gaan. Maar als je gewoon het eiland meer gaat missen of terugkomt, dan zou ik je aanraden niet terug te gaan. Eén ding wil ik zeggen, laat je familie niet bij je wonen in je studio, want dat is te veel mensen in één studio. Minder. Dat was 3 mensen in 20 vierkante meter. Voor 5 dagen wil ik nooit meer. Nou, dan voordat we gaan afsluiten wil ik jullie 2 dingetjes vragen. En het eerste is, JP, heb jij een tip of advies voor Sibella die een eerstejaarsstudent is, als een oudejaarsstudent? Ik weet, het is het eerste maand. Je hebt nog veel om te experiencen. Maar het geld die je nu hebt, don't spend it all in one place. En Sibella, heb jij iets dat jij wilt meegeven aan je mede-eerstejaarsstudenten? Ja, ik zou zeggen, blijf niet gewoon thuis. Ga socialiseren. Ik leer meer mensen kennen. Want at the end of the day, het zijn de mensen dat je mee om blijft gaan. Je kan niet iedere keer naar een andere stad om je vriend te gaan zien. Klopt, Dus- ja. Al heb je die gratis studenten OV. Ja. Bedankt aan alle luisteraars en kijkers. Remember to like, share, comment en subscribe to the WeConnect podcast. We zijn op YouTube, we zijn op Spotify. En comment jouw fietsblunder. We willen het ook horen. Let us know. Deel het ook met je medestudenten, je vrienden en je familie.
En als je contact wil nemen met Sibella en JP, dan kun je hen op de social media's vinden. Bedankt aan Sibella en JP voor jullie openheid. En tot een andere keer met een nieuwe episode van de WeConnect podcast.